Traoré. Gravenberg, variant van Ajax. Zag er niet onaardig uit. Levert niets op. Anthony. Versnelling van de Braziliaan. Bij de tweede paal neergelegd. Dit is echt een kans. Kopbal. Gravenberg op de paal. Goeie voorzet van Anthony. Blind is de volgende, die kan uithalen. Helemaal vrij. En Van Krooi met de redding. Dan staat VVV daar verschrikkelijk zwak te verdedigen in het eerste kwartier. Anthony. Met 8-9 man verdedigen op de lijn van het 16 meter gebied. Dat lijkt een plan te zijn van VVV. Singeling. Tadic. Tadic, mooi steekballetje. Tagliafico. Nou, nu de oplossing vinden. En die wordt gevonden bij Traoré. En zo is het. Als de versnelling in het spel weer daar is. Kleint nou niet. Tot drieste tafereel op de bank. Rond 116 meter gebied. Wordt er makkelijk gecombineerd door Ajax. Geen buitenspel. Het is dus 0 tegen 3. Thank you.
opstand in die openingsfase van de tweede helft. Concentratie niet helemaal optimaal natuurlijk met de bal uit Cameroen. Een halve snipperdag. Hoekschop VVV. Onana. Valpartij Jakob Makis. Door rood. Ja, het is impact, het is onbesuisd, maar vooral halverwege die actie, zijn hoofd al wegdraaien. Kleiber. Anthony probeert hem te plaatsen. Cadeautje voor Traoré. Hattrick voor hem. Venlo 0-7 is de grootste uitslag die Ajax hier ooit boekte in de Kool. Nu is het na 55 minuten al 0-6. En is Traoré hier helemaal niet zelfzuchtig en geeft die Anthony zijn vierde van het seizoen. Gravenberg. Bal blijft liggen. Traoré. Scrimmage. Bal weg. Gravenberg. En daar 0-7. Ekkelenkamp. Drie goals in 3 minuten en nog een half uur te gaan. 0-7. Blind. Traoré ingespeeld. Blind doorgelopen. 8-0. Onwaarschijnlijk. De ene na de andere. Achter elkaar door. Ajax blijft vol gas geven. Tegen een totaal lamgeslagen VVV. Pijn en moeite om 5 minuten droog weten te houden. Klaassen. Blijkbaar. Labiat. Positie kiezen voor de goal. Nummer 5 voor Traoré. 0-13. Kijk eens de gretigheid waarmee hij die bal binnenloopt. Historische afstraffing.